Het debuutalbum Limits van Laura Tesoro klinkt fris, erg internationaal en zonder al te veel digitale snufjes. De persoonlijke toets van Tesoro, die is ook inhoudelijk merkbaar, zeker in de gelijknamige openingstrack. Limits gaat echt over hoe ik ben en hoe soms perfectionisme ook iets heel negatief kan zijn en hoe dat zich tegen u kan keren. Maar ik denk dat heel veel mensen zich daarin kunnen herkennen, omdat dat iets is dat je... waar je vaak dagelijks mee geconfronteerd wordt, die frustratie. Dus ik hoopte vooral om een single, maar ook een album te maken dat persoonlijk was, maar ook herkenbaar. En waarmee ik mensen ook een hart onder de riem kan steken. In deze streamingtijden wordt vooral op singles gefocust. Albums worden steeds minder belangrijk. Tegen die tendens in pakt Tesoro er nu toch met eentje uit. If we go for the win, I feel it deep in my skin. Ik vond het fijn om nu één project te hebben, om één bundel van songs te hebben die allemaal iets met elkaar te maken hebben, die een overkoepelende sound hebben en waar een lijn in zit. Dat was eigenlijk een hele andere manier van werken als met die singles. En ik vond dat eigenlijk wel heel fijn, omdat je dan toch een soort van ja, mini-project hebt dat helemaal van u is.